hartstikke leuk boek van een jonge schrijver, Raoul de Jong. En het heet Jaguar Man, of Jaguar Man, hoe je het maar wil uitspreken. En het gaat over de geschiedenis van Suriname. Hij is zelf half Surinaams, zijn vader komt er vandaan. Hij heeft zijn vader heel lang niet gekend, maar uiteindelijk toen hij 28 was, heeft hij kennis gemaakt met zijn vader. En op de een of andere manier zit er een soort magische kracht in zijn familie. En het schijnt dat hij kan veranderen in een jaguar, in het beest. En dat is mythisch, een soort legende. Zijn vader heeft daar niet zoveel mee, maar hij is wel nieuwsgierig, Raoul. En hij gaat naar Suriname toe. Hij is er nog nooit geweest. En hij komt eigenlijk uit Rotterdam, is een stadsmens en gewoon een beetje, nou ja, niks gewend. En dan gaat hij naar de jungle van Suriname. En hij probeert de geschiedenis en zijn voorvaderen en alles te ontdekken wat er maar te ontdekken valt. Ook die magische krachten, die komt hij toch wel steeds tegen op de een of andere manier. Dat is een beetje de rode lijn in het boek. En voor de rest is het gewoon een lezenswaardig, vrolijk boek over hemzelf ook, maar ook over de geschiedenis van Suriname. Ik ga nog even doorlezen. Oh ja, hij heeft ook zelf tekeningen erin gemaakt.